Nou, Ik kan me zeggen, het strijd halen. goed man. Hey. Ja, goed hè? Mijn naam is Rendert. Ik ben Foppe. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brandegem. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, even de orde hobby. Ze zien dat de drager sterk een keer een orde is. Ja, Zo wel. trek heet dat. Ja. Ja. En wat is er zo leuk aan? Dat wil zeggen, zo een orde hobby. Want dat is het vaker dan? Hè? Nee, dit eerste keer. Oh ja? Je maar tegen, ja. Zo wel komt. En Foppe dat ik maar. Ja, maar die is altijd wat later, hè? Die ben helemaal aan wat later. Oh. Ja. Het bloed hetzelfde wat het is. Je had nog een stap hutten hier, nog een stap jij eruit bij het weg. Nou, wij horen. Ja, hoi. Dat heb je Rina ook al. Ja, ik ben er ook nog weer even. Mooi de liedje. Beter is ik mooi. Maar je hebt wel de eerkleppen op. Ja. Ja, want anders dan is het wat te gek met het leven. Vies toch wat ik spannend? Of, Ja, wel. Ja, ik verneem het wel wat. Ik denk, oh. Nou ja, maar ik hiet er ook al een beetje rond van, nou, hoe is het oppakken, hè? Hoe is het, want dat is misschien heel vier komst mooi, dat gewicht op wijn. Ja, maar... En heeft er nog wat tips doen dan? Ja, wel wat, misschien eerst wel wat goed gas aan en dan misschien wat minder. En ik zeg, ik kan peer maar de chillen hinweg in. Misschien kun je dan ook nog wat hier komen. Ja. Dat komt zo nog mooi. Ik ben wat later. Ik koes zo het net. Ik ga rennen die al heen sturen. We hebben beide trekkers die. Rennen gaat beide trekkers die heen en bracht. Ja, dat is het weer te laat natuurlijk. Ja. Maar goed, ik zei op de trekkers maar deze maar heen op bij brengen. Ja. Want die is bij het einde, wie is nog aan het melken? Ja, ik moet van alles nog maar een putje sturen. Oh. Ja. Ja. Dat heet dan wel eens. Ja, heel lang. Deze rennen door maar even heen. Ik moest nog kijken van neer. En hoe gaat het verder? Goed. Ja? Ja. Ja, we gaan wel aardig druk toch gewoon mooi. Ja, want de koers je het wel. Ja, je nooit weer vrij nemen kan je nooit weer wat doen we net. Dat werkt wel, kom aan, ik wil naar je op. Ja. Oké. Ja. Ja. Trek, hè? Ja. Ik had nog 2 keer mijn man in, we rennen met zo'n nog meest man mee, maar ik zei het leek het wel leuk. Ja. Nou. Brood en koor. Ja. En heeft dat ik al Tien Rinders verteld hoe het met? Of? Nou, dat zien we nog wel. Dat zien we nog wel. Dat moet wel leuk blijven, hè? Dat wil ik wel, ik kan net al vertellen. Hij showt al van die oren, ik wel al hoe het werkt. En in de oudtimerbaan. Je rent dat geluid uit de band bij Renault, hè? Dat weet ik niet. Ja, weet je niet. Hier. Hartstikke voor. Oh ja, daar zit er. En dan hebben we nog een zondag in de loop van de week. Geluid uit de band bij Renault. Alle punten in de buurt. Moest alles uit Bernd. Tim van Nieuwe van der Veen. 3,4 erin. Maar wel doen. Ja, dat bedoel ik. Ik heb alleen een bar. Ik ben adviseur, ja. Maar ze hadden een beetje te volle lucht in. Oh ja? ja. Oké. Dat onder de bar. Oh ja, dat is dan beter? Ja, loopt er volle mee. Hoe goed is ze? Nou, ook aardig knap. Ja? Ja. Hij rendert doet er wel eens even wat werk voor mij. Dat, al leren, ja. Ja. Nou ja, met het Gigantenfestival broek ik altijd zijn kar even. Dat is even standaard. En krijg er even een vrijkaarten mee. Maar ik heb een sloot beurs, dat kan ik zo vroegen. Ja. Ja, dat kan dan. Net al die vuil over de kop streken. Ja, dit is beter.
1 en 2 pk noemen we ze altijd. Hè? Dit is 2 pk en Rendert is 1 pk. Dus, Hoe is dat zo gaan Ja, dan? dat weet ik ook net. Maar dat staat direct bij mij in de telefoon. 1 pk. Doe wat extra uit, ja? Ik heb me niks schelen. Hij is nog net op vuil. Hey, is het nog spannend? Nee. Gewoon door mij, man. Hij vindt het wel spannend, ja? Ja, ik zou Rendert onderuit halen. Ja, ik kom via Rendert. Ik ben benieuwd op een video gekomen. Rendert die Douwes, die op de concentratie. Zelfde strijd ongeveer met zijn broer, denk ik. Rendert nou in de baan. Check me even om ons af. En ja, wie gaat het goed? Ja, Rendert, het gaat heel goed. Wat best ziet er nog uit, die laatste meter, Douwes. Kom op. Jou dat ding op alleen. Douwes weer afvlaggen op 84 meter en 12 centimeters van Rendert Douwes. Nummer 94, Pappe Douwes, de broer van Rendert. Ongetwijfeld in strijd, in broederstrijd om die 4 meters. Komt er zijn broer voorbij. Het tempo lijkt iets hoger als Rendert ziet. Maar het tempo zei niks. Nogmaals, het gaat om die meters in die boerenklasse, zo dat 9 tonners. Het gaat heel langzaam schalend verderop. 94 meter, 96 meter, 97 meter, 98, 99. En wat betreft het voetbal! Pappe Douwes! Nou, Ik kan de strijd halen. goed man hé. Ja, goed hè? Ja. Ik had er nooit zo via gewerkt. Nee? Nee, maar in dan jongens, ja, kijk nog maar die album ik kan nog een pool bol halen. De meeste keer maakte dat. Ja, Rinder wat minder toch? Ja, die veel minder. Waar is die nou dan? Weet ik niet. Zal die ook wel werden? Waar is Rendert nou uit? Dan zeggen we, mag hem maar slagen joh. Ja, dan komt Rendert dan. Nou. Nou. Hoe bedoel je? Nou ja. Ja, mijn vader heeft ervaring. Mijn vader heeft meer vrije tijd. Die doet al PRI mij. En ik en het. Nee. Maar dat mag straks nog een keer hè? Dit is hobby. Ja, bloedhobby hè? Ja. Maar dat doet straks wel even niet best. Ja. Ik ben van mij hier. hij wie moest trekken. Ik voel pool, dus krijg concurrentie. Wat zie je hem nou nog twee jongens dan? Wij gaan daar even over Ja, heen. dat hebben we ons in. Zondag over de 10 over de 4 heel